Ja, bij mij was het meestal zo'n 3 dagen in de week. Ik weet dat ik ook altijd op zondagdag, deze week niet. En dan tegen de tijd dat het dinsdag of woensdag was, dan dacht ik, ja, dat kan niet. En dan zei ik tegen man lief, nou, haal jij wat te drinken? En dan was ik altijd best wel boos als hij maar 2 flessen mee had. Dan dacht ik, ja, dat is niet genoeg. Want wij hadden nooit voorraad in huis, hè? Want dat ging altijd op. Oh, oké. Dus dan haalde hij 3 flessen en dan dacht ik, oké, dat is goed. Was je rustig? Ja, dan was het ook onder het mom van, het is allemaal chic en verantwoord, hè? Kind naar bed, Miles Davis op, kaarsjes. Romantisch. En dan dronk je 1,5 fles wijn per persoon. Dus dat was aan de dinsdag. Nou, en dan nog een keer op donderdag, denk ik, een wijntje op 5, 6. En dan op vrijdag was het, denk ik, misschien wel 10. In de kroeg? Ja. Dat was echt de kroegavond en er werd daar de hele avond quasi intellectueel gekletst over eten en filosofie en boeken en weet ik het. En ondertussen, dat was zo'n kroeg waar je gewoon lekker door kon gaan, maar niemand zei nou ik stop hoor. Of ik moet morgen nog dit of dat. Nee. Zo'n plek, ken je dat? Zo'n café waar je gewoon heerlijk, ja. Telden is, 3 keer in de week. Oh ja, natuurlijk. Die 1,5 fles, nou dat is dan 6, 7, 8, 9. Is dat ook 10? Nee, zeg maar 9? Zeg maar 9. 9 en dan 6, dat is de 15. En dan, nou ja, dan zit ik dus ook op een kleine 25. Oh Netjes. My god. Maar jij bijna op 50, toch? Ik ben veel groter, ik heb zware botten. Dat is waar. Dan kom ik er weer heel slecht vanaf, hè, wat je nu zegt. Maar goed, in ieder geval, in de ogen van veel mensen zal dat echt alcoholisme betekenen. Ja. En dan heb je nog dat verhaal van jou dat de dokter altijd 2 keer zoveel rekent. Ik heb 4 huisartsen gesproken en die zeiden allemaal, ik verdubbel het in mijn hoofd. Als iemand zegt 10, dan weet ik dat het 20 zijn. Nou ja, als wij dan eerlijk de waarheid vertellen, dan denken ze dat wij schuimbekkend gaan trillen als we stoppen. Nou, dat had ik niet overleefd, 2 keer zoveel. Nou, maar dat kan niet. Dan heb je ook nergens anders meer tijd voor. Alleen maar aan drinktijd ben je kwijt al. Het is de hele tijd rovende bezigheid. Maar sowieso is drinken een tijdrovende bezigheid, hè? De drinktijd is lang, maar de katertijd ook.